Welkom bij Moelen met Pelt. Verzint immer op zoek naar parkstatters die gaat de meldenhand. Hu in Kerkroo. En wat zien voor hij zitten hij aan de tiek. Mevrouw Riet Klaasens. Wat fijn dat ik u zie. Ik hou immer nog eens van alles willen vragen. Zo we eens even erbij zetten? Is vind goed, joh. Ja. Ik vind het prima. Wat wil je drinken? Je leest rosé. Glasje rosé? Ja. Oké, kunt Oké. goed. Christel, morgen maar een glasje rosé. Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Mevrouw Riet Klaasens. Kastelijnse in Rusten, onder andere. En we gaan het uitgebreid over gaan, maar we willen beginnen bij het begin. En dat is al een ganse tijd geleden, want normaal zei ze bij een dame niet wie oud dat het is. Maar ja, van u weet gans Kerkroo dat het inmiddels 90 is. Ja, ja. En 90 jaar geleden, waar stond het weesje van u? In Zumpelveld. In Zumpelveld, het Ja, ja. Oersjoeperiek. Oké. Daar ben ik geboren, ja. En daar hadden we ook de jeugd doorgebracht? Of? Nee, maar een paar jaar, zal ik wel zeggen, ja. Dus voor de spekkelterij verhuisd, ja. Oké, En maar mijn oma woonde op een hult, dat is bij Zumpelveld. ja. En de jongen van natuurlijk een paar keer de weg heen. Ja. Ja. Soms te voet, meestal te voet. Nou, dat is een flinke wandeling. Nou, ja. Zeker, er zit dus van 1935. Ja. Dus daar had kreeg ook nog metgemaakt, bewust min of meer, denk ik. Ja. En wat natuurlijk zo speciaal in Kerkroo was, op het einde van de kreeg, dat was die evacuatie. Ja. Daar had er ook iets van metgekregen. Ja, daar is de opa uit komen holen op spekkelterij. Dat is even met naar de oma gegaan. En wie de Ludo allemaal bij Kerkroo komen. Toen had ik aan de deur bij de oma gestaan, want die woonde op de Eikhult, Ubersberg. En met een emmer water. En er was een knipje, zo'n heuveltje zal ik maar zeggen. En dan had de broer van de man, die hielpen die lui allemaal nog op. En dan komen ze bij mij gebist drinken aan een potlevel, ja. Oké. Ja. Dus daar had dat wel nog in herinnering staan wie dat... En ik kan me gewoon nog andere dingen herinneren, wie de Amerikanen komen. Ja, dat waren natuurlijk geen bezongers. Oh ja, en wie voor bij Vrijtsoet wonen, toen waren gespekkelderijen in de kerk. En er kwam een van met zo'n helm op je hoofd, want ik weet niet meer wie die is. Die kwam door de predikstoel op en dat de Amerikanen in het revue waren. En dan moeten we allemaal de jongen van de hemel. Dat kan ik me nog herinneren wie de tijgers kwamen. Dat kan ik me nog herinneren, ja. Schön. En dat feest houden we er nog. Ja. Alles wordt verzeerd met lampen en lampions. Lampen, oké. Ja. Zeg, dat was natuurlijk die bevrijding. Er worden zeg maar een kind van ongeveer 10 Nu jaar. 10 jaar, hè? ja. Maar qua school en naderhand, wie ging dat? Door de kreeg wordt het natuurlijk ook. Dat weet ik niet meer zo precies. Daar kan ik me niet meer veel van herinneren. Graag. Ja, maar Ik heb me toen was het ook natuurlijk niet zo normaal dat ze bis 16, 17, 18 jaar op school was. Nee, want toen zaten ze door de kreeg. Kon ik best 1 jaar dubbel een jaar. En dan daarna naar een hogeschool, jong. Ja. In de Mulo. Dat Ja. wordt toen, oké. En dat hadden Dat hadden we gedaan? door, ja. Oké, ja. dus en daarna kunt En toen ben ik in werk. kerk gekomen. Ja. Ja. En daarna zit er gaan werken? Of? Ja, even ja. En wie kwam dat dan, dat er dacht van ja, zo'n wetenschap, dat is wat het voor mij? Ja, mijn man, die wordt toen bij de OVS en voor jongen op stap. En dan zei hij, het is een wetenschapvrije kerk. Maar die wetenschap geloof het nooit. Dat waren, een oude tegen, zal ik maar zeggen. En dan waren ze nog uit het lachen wie voor de jongen, maar het is toch geen woede. Ja. Ja. En dat wordt er cozy corner, hè? cozy En dat corner. wordt eigenlijk, ja, zo kan ik me dat een beetje herinneren, dat komt de jeugd.
Kom erg veel jeugd, ja. Ja, veel En het- jeugd. en het Schooljeugd. Ja, en het was voor toen was het een beetje een hippe tent toch, hè? Ook Ja, qua ja. muziek en zo het Ja. gebeurde daar eigenlijk. Rolling Stones, Beatles. Ja, ik geloof dat de Stones is erdoor komen. Dat weet ik niet meer precies wanneer dat allemaal Ja, was. maar dat is 60er jaren Ja. of wat dan nu? Ja. Ja. En dan vingen we nu nog zo'n muziek, de Stones, ja, oké. Ja, zeker. En ze doen het nog even. Ja, oké. Ja, Ze zijn ja, niet zoveel oh, jonger wie ik, ja. Nee, ik denk het niet. Nee, dat zijn ook 80ers, ja. Ja. Zeker. En wie lang had hij Cozy Corner, wie lang had hij hem gehad? Over de 20 jaar. Precies weet ik het niet. Ik had het wel helemaal opstaan, maar het had ik nu niet bij me, sorry. Ja. En Het had ik opstaan, het had ik me opgeschreven, maar dan kijk je dat te houden, ja. nee, dat is egal. Want voor het zo ongeveer weten. Ja. Kijk, van Cozy's Corners zit er op een gegeven moment zit er verhuisd naar Kerkro Alaaf. Ja, maar dan ben ik eerst nog een jaar in Italië geweest, 1,5 jaar. Oké. Want ik had toen een vriend en die was van Italië en we wilden eigenlijk wel hier terugkomen. Maar door de ziekte van hem, zo van hem weer terugkomen. Door de carnaval een keer gekomen, toen was ik een keer gekomen. En toen zat meneer Van der Weijer, Riet Alaaf kunt vrij. Ik help dich daarbij, Oké. wenn je wilt. En ja, had ik gezegd, ik moet eerst even heen vragen in Italië of dat allemaal gaat. En dan hebben we besloten voor terug te komen, ja. Ja, want dat was in de Hoofdstraat, hè, Ja. tegenover het Hubertushuis zo'n beetje. Hè. Ja. Dat was toen eigenlijk een beetje de place to be. Hè. Ja, Daar in ja. de Eck gebeurde het allemaal. Het Volkshuis nog, de ook Ja. toen nog, ja. Ja. Hij is er nog een drop-in worden, ja. Ja. En dat Kerkro Alaaf, dat was van het begin af aan, was dat weer... Nee, dat had even je doorvoelen het richting het loven, zo wie ik dat wil. Ja. Maar opeens komen al mijn oude klanten weer op terug. Die waren eerst in een ander café, wat toen geopend was, dat was je nooit, Jans hip. Maar opeens zaten ze, ja, van je toch wel liever nooit riet. Ja. Ja. Nou ja, en het riet was natuurlijk het jaren ouder. En de kunstschrift was het jaren ouder. Ja, maar ja. zo groeit ze met die eigenlijk weer door. En dat waren dan wel een kikker van de eigenlijk was. Ja. Want dan denk ik, ik had er Cozy Corner 20 jaar gehad. Ja. Ja. En Alaaf? Alaaf ook meer wie 10 jaar, 12 jaar. Ja. Van had u gevraagd over de muziekkeuze, wat er zou willen huren, waar er een sterke herinnering bij had. En dan zeg ik van ja, goed, maakt me eigenlijk net zoveel uit. Het gaat Engels. Meestal Engels. Ja. Ja. Af en toe waren die Duitsers ertussen. Ja. Maar dat waren bij de jeugd toen Ja, ja. net zo. Nee. Maar wat zou er zeggen? Elvis of de Beatles? Elvis of was. De Beatles ook. Ja? Ja. Wat zouden we verpakken? Ja, de Elvis. Elvis? Ja, vind ik wel leuk. Met Suspicious Minds? Ja, is goed. Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe a word I say. We can't go on together with suspicious minds, and we can build our dreams. Alaaf, houdt toch een grote naam. Hè? Kerk Ja. Alaaf en het Maar kerk ja, zo toen uitgaansleven. wie het kroeg was totaal hin, Ja, zal ja. ik maar zeggen. Was Ja, ja. niks meer. Maar dat had er dan goed weten. Ja, het had even geduurd, maar ik had het jullie op Jan krijgen. Ja. Prima. En dan wordt er op een gegeven moment wordt er sogar pizza's gebakken. Met de woord hing een stuk wat eigenlijk vernukt zo loog, alleen maar met carnaval was of zoiets. En dan zat ik en de magerman boven alles in de pizza in de oven. En Jo van de zei ik tegen mij, waarom bij Jensen niet een pizzeria heeft. Ja, en het ziet van 10 minuten hoog besloten, haal ik het door. Oké, het was ook echt een pizzeria. Dat was niet dat Nee, er voor de was flauwekul gaat pizza's gebakken worden. Oké. Oh, wie lopen we in de trein. Oeh. Ja. Ja. En nou ja, toen na een jaar of gaat, dacht ik van nou, hij in de Hoogstraat, werd het gaat ruiger, op de maat is het te Nee. doen? Of wie ging Mijn dat? zoon zei toen, mama, ik ga eigenlijk ook wel zin voor in de horeca te komen. En als voor mij kunt vrij.
Ja. Op de maat. En zo is dat gekomen. Ja. En dan zocht hij de woning boven. Mijn zoon zei, nee man, natuurlijk niet de huis niet hier wonen in zo'n kiet, zal ik maar zeggen. Met dat waren allemaal oude troep. En dan had ik gezegd, ik ben toch immer in de buurtschap. Dat is weer, ja, ik maak het me wel gezellig en oké. En dan hebben we het toch gedaan. Ja. En Puccini, dat was dan eigenlijk het laatste geschäft wat er houdt, hè? Ja. Maar dat, dat had ook erin gehouden, hè? Ja, het had, hier. Ja, het was abnormaal, ja. Met de zaal. Ja. Maar wie lang had er dat nog gedaan, Puccini? 16 jaar nog eens. Ja. Ja, begin maar op te tellen. Hè? Ja, het was bijna 50 jaar, 48 jaar. En wanneer kwam dan het moment dat er dacht van nou, het is nu wat schoon geleerd? Ja, mijn zoon zei opeens, ja mam, ik kan het goed verkopen. En dan hebben we dat naar school verkocht, ja. Ja, oké. Ja. Want over al die jaren dat er die wetenschap had gehad, ook bij Puccini zal gelden dat er ook wel de klandizie van de kerkkoor Laaf metkwam. En ja, tuurlijk. En dan waren natuurlijk ook met de Vastelovend en met alle de WMC waren jubel, troebel, heiterkeit natuurlijk. Wie met de carnaval komen ze van Zumpenveld met bussen aan. Ja, echt? Ja, echt wel. Die huren dan een busje. En, Ja. Dan moeten veel anekdotes zien wat er zo alle had metgemaakt bij de klanten. Ik had al eens gelezen dat er lui waren die waren de sleutel vergeten. En kost hem net binnen, dat er zegt van ja, dan moest je hem maar even ergens leggen of zo gaat. Ja, dat is wel eens gebeurd, zoiets. Ja. Maar dan moeten natuurlijk nog wat meer dingen die gebeurd die leuk zijn om te vertellen, of niet? Wie? Ja, ik kan de boog schrijven, zal ik wel zeggen, maar dan moet ik maar graag invallen. Ja. Wie wordt het met lui die laten opschrijven? Ja, dat is bijna allemaal goed gekomen. Ja? Ja. Maar hadden er ook wel eens een keer voor moeten schellen? Nee, maar ik heb me niet betaald, maar ik wil liever je namen nu. Nee, dat... Trouwens, ik weet niet wie hij is. Nee, dat zal ik ook wel liever niet. Nee. Ja, oké. Nee. Ja. En nou ja, goed, het is nu wie lang geleden dat er gestopt zit? Een jaar of... Wat, even, in 2004 ben ik gestopt. Is dat 20 jaar? 21, het werd nu nog juni, werd het 21. Ja. In juni. En daar krijgt dat niet goed hè? Ja, ik ga nog helaas van puzzel erg veel. En ik kijk bepaalde dingen op de televisie, daar kijk ik hen. Niet naar alles, maar... Ja. En er komt ook nog wel eens even de stad in. Ja, die komt nog geregeld. Ik ben gistermiddag een groepje dames woog met Amion. En nee, ik verveel me gaan niet. Ja. Nee. En met de Vastelovend? Dat wil ik liever voet doen, dat ken ik niet meer. Ik ken hem lang stoor. Ja. En dan ben ik liever niet hij. Nee, dan mist er het ook niet zo. Ja. Ja. Nou, anders ben ik nog allemaal jong. Loesdrecht is er niet zo lang. Dat ik niet meer Joodse. Ik ga nu erg een griepje had, dat ik 90 geworden. En nu hier de chat slechter, zal ik maar zeggen. Ja. Maar ja, ik weet nog, hier daar ouder. Zo is dat. Maar daar had het wel nog groots gevierd, een week of het geleden. Heel groot. Waar het Ramenassen vol. 175 man, 180, ja. Okay. Allemaal. En ik ga gisteren nog cadeautjes krijgen. Oké. Ja, echt wel. 2 van Marjan en nog van het Antje. Allemaal fans van het Cozy Riet en van de Riet. Ja, allemaal, ja. Oké. En ik ben er nog veel van jij maar over een tent op de maat moeten zetten. Ik ken niet iedereen. Dat begrepen jullie hoor. Ja. Ze zaten tegen mij, Rita, dat is er ook staan. Ja, ben ik uw grandmoniërs. Dat waren echt ganse leuke klanten van mij en eigenlijk Frank. En die waren totaal verjezen, maar die zaten, toen kent ze het iedereen, dat begrepen ze, ja. Riet Klaasens, wat was het fijn om met u te kallen. Dankjewel. Zullen we nog eens aanstoten met een Limburgs Elske? Oké. Hadden nog een boodschap voor de kijkers van RTV Parkstad? Ja, ik wens iedereen het allerbeste. En adieu maar. Ja, we zien ons nog wel eens. Oké. Gezondheid. Angerwerk bij Moelen met Pelt.
En filosofie gaat vooral over het denken. Wat is de kracht van het denken? Waar ik nooit zo geïnteresseerd in was van wie heeft nou wanneer geleefd, wat heeft Nietzsche nu gezegd, wat heeft Kierkegaard. Maar ik wilde eigenlijk begrijpen, voor zover het gaat, hoe hun manier van denken was.